De Frieske wenningmerk is ont herstellen. In de laatste 3 maanden van verliezen hier bin haar stolve 100 wenten verkocht. Dat is een kwart meer dan in dezelfde periode in 2013. Het totaal aantal verkochte wennings in Friesland kwam uit op goed 4000. De sneldiek A1 van Surg in de richting van Jereveen had van de morgen afsletten west bij Bolzert. Rijkswaterstaat moest een vrachtwagen bergje. De vrachtwagen rekken tot de huddewien van de diek en kwam in de berm te lonen. Bij het ongemak rekken geen mensen verwonnen. Een asielziekencentrum in de gemeente De Frieske Marren blijft op zijn meest 4 weer staan en is van maximaal 400 vluchtelingen. Stiet in het plan van aanpak. Ries is te liets. En nou is de gemeente Balk, de Jouwer en de Lemmer aan het onderzoeken. De gemeente Dantemadiel had verkeerde brieven verstuurd. Inwoners van Dantemadiel en Dongerediel kregen een brief voor de thuiszorg, maar dat weer net de bedoeling. Ze hier nou eens een brief krijgen maar door de bijzondere bijstand. De wethouder had zijn excuses aanbeen. Joen en vannacht een enkele bui, maar meestens iets droeg. Op een stormige wien in het kust- en waardgebied. Morgen eerst zinnen, letterkans op een bui en het wordt een gratis 8.